Onze economie. Het herstel van onze economie is in zicht. Echter, het pad daar naartoe zit vol onzekerheden. Onder andere door de oorlog Oekraïne en Rusland. Aruba kampt nog met een ontvangste gat, wat ons nog mogelijkerwijs dit jaar nog afhankelijk maakt van liquiditeitssteun vanuit Nederland. Het bruto binnenlands product in het jaar 2020 kelderde met 24,7%. De meeste klappen hiervan zijn door de overheid geabsorbeerd door een aantal zeer dure steun- en noodmaatregelen te nemen om de Arubaanse burgers en bedrijven door de crisis heen te krijgen. Dit, samen met de ontstane ontvangstengat, heeft de overheidsfinanciën in een rap tempo doen verslechteren. Met als gevolg dat het herstel van de economie tijd zal nemen. Maar er is hoop. Nadat de economie in 2021 met nominaal 13,6% groeide, zien we dat de economie naar verwachting dit jaar met nominaal 7,9% zal groeien. Dit volgens de Economic Outlook van de Directie Economische Zaken, Handel en Industrie, wij noemen het DAISY, van oktober 2021. Deze ontwikkeling wordt beaamd door de World Economic Outlook van het IMF, ook van oktober 2021. Het IMF is namelijk iets positiever in haar projectie ten opzichte van de DAISY en verwacht een nominale economische groei van 9,2% voor Aruba. Conform prognoses van zowel het IMF en de DAISY zal pas sprake zijn van volledig herstel van de Arubaanse economie in de periode van 2023-2024. Deze prognoses zijn echter in de vierde kwartaal van 2021 gemaakt, dus voor de Omicron-variant en de escalatie van de oorlog tussen Rusland en Oekraïne. Beide situaties hebben en zullen blijven hebben invloed op onze economie en onze economische groei. Door onze kleine en open economie is ons eiland zeer kwetsbaar. Zeer kwetsbaar. Gelukkig zijn de verwachtingen voor wat betreft het toerisme ook positief. Nadat in juli 2020 de landsgrenzen weer werden geopend, zijn de vluchten naar Aruba ook weer geleidelijk gestart. Het jaar 2020 markeerde uiteindelijk een herstel van 33% ten opzichte van 2019. En in 2021 een herstel van 72%. Voor dit jaar verwacht de Arubaanse Tourism Authority een herstel van 95% ten opzichte van het succesjaar 2019.